Pap, Hans, die waren al eens getrouwd geweest. Daarom noemde Veer hem tweede Hans. An der Nordseeküste, am Blattdeutschen Strand sind die Fische im Wasser und selten. Okay, die hebben het van vorne naar hinten. Stoer! Wat geweldig! Hoe zit je ergens en de chauffeur via de intercom trekt vuur in